Suzanne Martijn, ja. Ik moet je feliciteren. Je weet nog niet waarmee waarschijnlijk. Helemaal niet. Je bent de eerste die een filmpje hebt ingezonden van Voor Zin in Zingen 2019. Oké, okay, dus vandaar dit interview. Hoe vond je het om het te doen? Ik vond het heel erg super om te doen en je leert een heleboel van. Ik heb heel wat met online zingen. Ja. En het is gewoon mijn passie om, als je bijvoorbeeld niet kan, dat je ook thuis kan oefenen, ben je toch met koor bezig. Ja. Ja, jij bent altijd bij de online repetities. Ja. Nu was het ietsje ingewikkelder natuurlijk om je inzending voor elkaar te krijgen. Hoe heb je dat gedaan? Was het moeilijk? Ik heb stap voor stap de puntgewijs gelezen en een goede buurman heeft me geholpen. Oh, oké, okay. En toen ging het in één keer goed? Toen ging het in één keer goed. Oké. Okay. Was het moeilijk om te doen thuis, om het echt in te zingen, of vond je het eigenlijk wel makkelijk? Ik vond het makkelijk. Ja, dus want gewoon met een boek en je kijkt naar de aanwijzingen van de dirigent en het ging gewoon super. Ja, oké. Okay. Het ging gewoon super. Ik heb er echt veel van geleerd. Ik was wel echt zenuwachtig, maar ik heb mijn best gedaan. Nou, dankjewel voor je inzending. En is nogmaals goed. Gefeliciteerd dat je de eerste bent. Dankjewel.